Pontianak ligt exact op de evenaar aan de mond van de Kapwasrivier. De stad die 554.000 inwoners telt, heeft al jaren problemen met de kwaliteit van het water. Biasa kebo, kalau kita masak air basa dengan rak angin kebo kuning. Kalau air nih kadang jalan, kadang enggak, kurang bagus. Bro. Kualitas air memang terus terang kapasitas air kita belum mencukupi pelayanan kepada masyarakat. In Pontianak, the city is growing. More people are coming to the city every year. More people want to be connected to the drinking water system. So the big challenge for PDAM Pontianak is quantity. So we want to learn the PDAM to attack the losses of water and also to help them to build better water treatment plants. Dus het begon eigenlijk met PDM. Wij als Oase een soort training gaven. Nou, dat is eigenlijk uitgegroeid naar het trainingscentrum, het TEC. Het groeide over PDM Pontianak heen, maar dat ging ook naar andere PDM's in Kalimantan Barat. Singkawang, Bengkayan, Sintang, heel veel plaatsen eigenlijk. En toen is via het Perpamsi Kalimantan Barat is het TEC opgericht. In 2008 is er een MOU getekend. Oase en Perpamsi en ook de wali kota van Pontianak. En eigenlijk sindsdien is het TEC officieel begonnen. Patokannya adalah tetap itulah meningkatkan sumber daya manusia pada seluruh tenaga di PDAM, khususnya di PDAM Kalimantan Barat, juga untuk seluruh Indonesia. Kedua adalah ada penguatan terhadap tenaga administrasi di training center. Kemudian sebenarnya Oase akan memberikan peningkatan kemampuan kepada para instruktur-instruktur melalui pemberian training untuk TOT, jadi training untuk para trainer yang mungkin akan dibantu oleh Oase melalui Water Academy yang di Belanda. Kemudian akan memberikan juga bantuan tentang peralatan maupun materi-materi pelatihan, sehingga training center ini akan menjadi suatu training yang kuat dan itu bisa dibanggakan untuk di Indonesia. Semuanya sudah digunakan oleh kita sudah praktek. We even use these mini pumps in Oase to train our people. Yeah. But we developed this for the TEC, for PDAM. But now we also use it for in Belanda. Kami mengharapkan untuk ke depan pelatihan-pelatihan untuk PDAM Kalimantan Barat tidak perlu lagi ke Jakarta, ke luar, cukup di Kalimantan Barat saja. Karena apa? Instruktur-instrukturnya di PDAM sendiri maupun di eksternal PDAM yang ada di Kalimantan Barat sudah sangat baik dan kualitasnya pun sangat baik. Kerja dari peserta pelatihan praktek untuk pemipaan, buat band, buat sambungan, dan mungkin ada yang bagus seperti ini, tapi ada yang juga jelek, ini yang gagal. Ini hasil dari pelatihan mereka. Ada yang bagus, ada yang jelek. Ini semuanya bantuan dari Oase. Awalnya dari Oase, ini hasil praktek dari teman-teman peserta. TEC als samenwerking tussen Oase, PDAM Pontianak en Perpamsi Kalimantan Barat heeft in de loop der jaren veel bereikt in het aanpakken van lekverlies en het verbeteren van kwaliteit en capaciteit van het water. Only did the training center this year give 12 courses. Next to that, they made a business plan. And in October, they came to the Netherlands to present the plan. And I must say, the directors of Oase were really impressed by the plan. The conclusion of the business plan
was that some things were very good at the training center. Very good is the staff. This is very professional. Very good is the combination of training and knowledge and also technology in practice. So not only books, like you showed us a minute ago, but also training in practice. And the third thing was that the good thing is that all over Indonesia, people are coming to this training center. Dari teorinya 40%, sisanya 60% prakteknya. Cara pemasangan elbow with male optek. Sterilisasi. Semuanya. Jadi PDM selama ini menggunakan pipa GIP, tapi setelah kita bekerja sama dengan OASEN, kita pelan-pelan kita ganti pipa yang GIP ini, karena pipa GIP ini korosif sehingga bocor. Sehingga kita sekarang sudah diganti dengan pipa GIP ini. Perkembangan PDAM dalam hal penurunan kebocoran yang pada saat beberapa tahun, mungkin 5 tahun yang lalu, kebocoran kami di PDAM ini masih sekitar 48%, ya. Sekitar 48%, kebocoran kita sudah sampai di kira-kira 25% rata-rata. Pelanggan konsumen yang kira-kira merusak body meter, mungkin kelainan yang wajar. Kalau merusak body meter rata-rata itu kebanyakan pelanggan itu karena dia mau supaya airnya keluar, kipasnya nggak jalan. Yang pasti ya, dan harus dilakukan walaupun berat, ya tetap penegakan aturan. Kalau ketahuan diputus, ya kalau perlu ketika dia akan menyambung kembali, denda harus dikenakan sebesar mungkin, ya. Dan kalau memang itu dilakukan secara massal, untuk pendidikan, untuk edukasi, ya kita tetap bisa kenakan pasal-pasal di dalam, kita lapor polisi, bisa dikenakan pasal-pasal di dalam undang-undang. Dus het is niet alleen maar iets van een paar mensen die lekker detecteren en repareren. Het hele bedrijf moet er eigenlijk mee bezig zijn. Ook als het bijvoorbeeld gaat over illegale huisaansluitingen. Mensen die illegaal water aftappen, telt ook mee met NRW. Dat is de afdeling customers en de afdeling juridische zaken die daarmee aan de slag moet. Dus je ziet in alle voorbeelden van andere drinkwaterbedrijven die dat succesvol hebben aangepakt. Het is geen project, het is gewoon een programma en onderdeel van heel je bedrijf en het stopt nooit. Op 11 februari 2013 is een nieuwe Memorandum of Understanding getekend tussen OASEN en Perpamsi Kalimantan Barat over het trainingcentrum en tussen OASEN, burgemeester en PDAM Kota Pontianak over non-revenue water. OASEN werkt met de PDM en met het TEC op een non-profit basis. Dus wij verdienen er geen geld aan. We stoppen er ook geen geld in eigenlijk, want wij geloven niet in het overnemen van een drinkwaterbedrijf of van een trainingcentrum in dit geval. Maar we willen vooral kennis delen, sharing knowledge. Dat vinden we belangrijk en dat is ook waar we op investeren. En ons doel daarmee is uiteindelijk de drinkwatervoorziening in Pontianak, Kalimantan West en zelfs Indonesië te verbeteren. Terus terang, kita sangat-sangat berterima kasih karena dengan bimbingan dari OASEN ini PDAM terhadap menurunkan target sampai saat ini rata-rata kebocoran 25%. Kita berharap beberapa tahun ke depan dan kita punya target agar kebocoran di PDAM Pontianak ini dapat di bawah 20%. Maar we gaan een vraag gehad vanuit Indonesië om te helpen, om kennis te delen. En we zijn een maatschappelijk bedrijf. Dus nou ja, wij willen dat wel doen. Wij willen wel andere mensen helpen om op een hoger niveau op het gebied van drinkwatervoorziening te komen. Wij als OASEN zijn ontzettend blij met deze samenwerking. Want we kunnen zo bijdragen aan de millenniumdoelstellingen. Om het waterverlies te beperken, maar ook om meer en meer de mensen
aan te sluiten op het drinkwaternet. Ja, en we zijn ontzettend onder de indruk van de passie die PDM heeft getoond over de laatste ongeveer 10 jaar. En ja, dat is heel bemoedigend om daar zo mee samen te werken. Daarnaast vinden we het natuurlijk ook weer belangrijk. Drinkwater is een basisbehoefte. Wereldwijd, voor iedereen. Rijk, arm, jong, oud. Mens en dier, iedereen heeft water nodig. En als wij in Nederland zulke goede kennis hebben op het gebied van drinkwater, waarom zouden we dat niet delen met drinkwaterbedrijven op de rest van de wereld, in dit geval Indonesië, om ze te helpen om meer mensen gewoon te helpen te voorzien in hun drinkwaterbehoefte. Dat is eigenlijk wat we ontzettend belangrijk vinden. Een derde doel is eigenlijk dat we ook onze eigen medewerkers van Oase willen we graag ook de kans geven om naar het buitenland te gaan, om ook eens verder te kijken dan hun eigen horizon. Dat ze niet alleen in hun eigen wereldje zitten, maar een horizon verbreden eigenlijk. Dat ze zien dat het niet altijd vanzelfsprekend is om drinkwater zomaar uit de kraan te krijgen. En ook zien hoe andere drinkwaterbedrijven werken. Het helpt ze om een beter begrip te krijgen.